Hi, welkom bij de nieuwe Ask Me, de videoserie waarin ik jullie vragen beantwoord. Super fijn, ik blijf het zeggen dat ze nog steeds binnenkomen. Blijf je vragen sturen naar info@ontwijnen.nl. Het adres staat ook hieronder en abonneer je op mijn kanaal. En doe het duimpje, hè? Zoals iedere YouTube-influencer zegt. Want dan kan het kanaal groeien en dan kan ik nog meer gave mooie video's gaan maken. Oké, vandaag is de vraag van Renske. Beste Jacqueline, Dry January heb ik verlengd tot en met nu. Supergoed Renske, het is vandaag 1 mei, dus fantastisch. Dat betekent dat ik nu al bijna 4 maanden geen alcohol meer drink. Mijn man ook trouwens. De eerste 3 maanden waren makkelijk. Wellicht deels ook door de afwezigheid van sociale gelegenheden. Inmiddels merk ik dat het moeilijker wordt. Dan begin ik mij te overtuigen dat ik best af en toe weer een drankje mag drinken. Het voelt een beetje als een dieet, dat je de eerste 2-3 maanden goed vol kan houden. Maar nadien komen de oude gewoonten weer terug. Ik merk het ook aan mijn man, die begon een paar weken geleden ook. Precies in de periode dat ik het ook moeilijk begon te vinden met... Als we straks 10 jaar getrouwd zijn, mogen we dit natuurlijk weer vieren met een wijntje. Of als de verbouwing is klaar, dan... Etcetera. Ik merkte dat ik hier gevoelig voor word en dat ik begin te twijfelen. Dat ik mezelf begin te overtuigen... Want ja, ik drink nu al 3-4 maanden zonder problemen. Dat ik best bij speciale gelegenheden 1 glas wijn kan drinken. Tegen beter weten in. Is dit herkenbaar en hoe kun je met deze gedachten omgaan? Groetjes Renske. Heel herkenbaar. En een hele fijne mail. Omdat ik hier heel veel op kan zeggen. Allereerst is het heel herkenbaar. En dit wordt ook wel genoemd de honeymoon sobriety. Ik heb daar in het verleden meerdere video's over gemaakt in mijn Vrijme video's. Omdat je, en je omschrijft het eigenlijk al, net zoals bij een dieet. De eerste paar maanden ben je euforisch. Het is een nieuwe beslissing. Je hebt er zin in. Het is fantastisch. En wat doen we het goed. En we hebben helemaal geen issues en geen problemen. En dit gaan we heel lang doen. En het gaat fantastisch. Bij een dieet herkennen we dat, hè? Tot er ineens een taart voor je neus staat. Of tot ineens dit of dat. Het punt is, er zijn meerdere punten, maar het eerste punt is dat loskomen van een gewoonte, een verslaving, een patroon in je leven tijd kost. En dat die 3 maanden, 4 maanden eigenlijk waarschijnlijk niets is als je dat legt met of naast hoe lang je hebt gedronken. Je kunt het leggen naast hoe lang je hebt gedronken, maar je kunt het ook gewoon naast je hele leven neerleggen. Want het punt is, we leven in een met alcohol doordrenkte maatschappij. In onze maatschappij, en dat zien wij vanaf heel kleins af aan al, wanneer wij als kleinkind de wereld observeren, we kijken naar onze ouders, we kijken naar de televisie, we kijken naar films, dan zien wij hoe volwassenen zich gedragen. En we hebben dat als kind sowieso niet in de gaten, maar als volwassenen vaak zelf ook niet bewust, hoe vaak alcohol dan op tafel komt. Letterlijk, maar ook qua gespreksonderwerp. Hoe het subtiel altijd wordt verweven in onze manier van communiceren met elkaar. Een borreltje. We gaan even een borrel drinken. Oh, ik heb wel een borrel verdiend. Ik ben toe aan een drankje. Een lekker glaasje. Een wijntje. Een biertje. Cocktailtje. We zien het op de televisie dat de geslaagde mensen met een goed, groot, meeslepend, heerlijk, fantastisch leven daar altijd alcohol bij hebben. We weten wel dat alcohol ook kan leiden, hè? Dat zien we altijd als mensen die ver van ons weg staan, kan leiden tot grote ellende, ernstige verslaving, het verliezen van huis en haard, het onder de brug terechtkomen, het in de bushalte zitten met een 0,5 liter bier. Maar dat zijn die mensen en dat zijn wij niet. Voor ons als gewone drinkers en als genietende bourgondische volwassenen is alcohol iets wat wij gewoon altijd bij ons hebben. In mijn boek De Geest uit de Fles beschrijf ik het ook als de grote teddybeer die we voor eeuwig op schoot houden. En je moet je voorstellen, jij hebt die teddybeer weggezet, even los van de intentie of je dat voor altijd of voor even wil doen, maar je hebt hem even opzij gezet en in het begin voel je je inderdaad sterk. Maar op het moment dat er lastigere periodes aankomen of het leven gaat gewoon verder en het wordt normaal om niet te drinken, gaat die stem in je hoofd, dat ingebakken patroon, dat aangeleerde patroon van alcohol hoort bij dat goede leven. Hè? Alcohol is synoniem voor gezelligheid, voor vieren, voor troosten, voor alle emoties, wat het ook is.
Komt dan om de hoek kijken. Want ook bij jou, net zoals bij bijna iedereen, zit die programmering erin. Alcohol hebben we nodig in ons leven. Dus dat is wat er nu gebeurt. En eigenlijk is dat een blessing in disguise, omdat je nu eraan toekomt om diep naar je patronen te kijken. Dat is ook, en dat zeg ik toch even, de reden waarom ik mijn 100 dagen programma heb gemaakt. Omdat je dan dus iedere dag aan de gang gaat met hoe zitten de patronen in elkaar. Hoe denk ik over alcohol? Wat zijn de effecten van de wereld vol met alcohol op mij? Wat zijn mijn onbewuste overtuigingen daarover? En hoe kan ik die gaan veranderen? En jullie zijn fantastisch, begrijp me niet verkeerd, gestopt in januari. Maar misschien heb je je dit soort vragen nog niet gesteld. Ben je nog niet bewust omgegaan met wat triggert mij om het toch weer te willen doen? Wat zijn de dingen die heel diep van binnen me een beetje uit balans brengen? Of welke gelegenheden, hè, je noemt dat 10 jaar getrouwd, associeer ik per se met alcohol? En hoe zou ik het vinden om het zonder te doen? En wat dan? Snap je? Je kunt echt een interessant hoe en waarom gesprek houden met je man daarover. Wat ik ook vaak vertel in mijn Ask Me video's is dat ik zeg, durf ook je standaardpatronen eens te veranderen. Dus als je zegt, we gaan ons 10-jarig huwelijk vieren, doe dat bijvoorbeeld met een fantastische brunch zonder alcohol. Dan is het ook wat minder zwaar, hè? Er zijn wel mensen die bij de brunch al denken, ik dacht dat vroeger ook, van nou, hey, holla die Prosecco staat er, trek hem maar open. Hè? Holla, gezelligheid. Maar je kunt dus dingen verschuiven en dan alsnog het leven vieren. Het leven het feit vieren dat je 10 jaar getrouwd bent. Met bij elkaar zijn, met leuke speeches. Met misschien op een hele mooie plek ergens in de natuur wat leuks doen. Super lekker eten. Ga maar door. Maar het punt is dat wij in onze maatschappij denken de enige manier om te gaan met die emoties, met elke emotie zoals ik net al zei, is door erbij te drinken. Dus er is geen quick fix, Renske, die ik je nu kan geven. Tijd is een remedie, geef het tijd. Maar ga eens diep op onderzoek uit voor jezelf. Dat is ook een goede tip. En wat ik je als derde nog als tip wil meegeven, is ga niet te ver vooruit plannen. Wat jij straks doet als de verbouwing klaar is, of wanneer je 10 jaar getrouwd bent, dat zie je dan wel. Je dealt daarmee op dat moment. Je hebt nu gezien, benadruk ook heel erg voor jezelf de voordelen, hè, wat een alcoholvrij leven je oplevert. En vraag je op het moment dat die gelegenheid dichterbij komt af of je het dan echt wil. Vergeet niet dat het stemmetje in je hoofd, waar ik het net over had, heel erg hard gaat proberen om jou terug te trekken. Wat ook gebeurt wanneer je stopt met roken, dat er toch uiteindelijk weer na 7 maanden, ik rook alleen maar op een feestje, ik koop niet zelf, ik bied ze alleen, waarmee de roker zichzelf natuurlijk ook volstrekt voor de gek houdt. Maar dat is, hoe naar dat woord ook is, maar het heel sterk verslavende aspect van alcohol wat jou terug probeert te trekken. Dus lees sowieso de geest uit de fles. Dat wilde ik even tegen je zeggen. Want daar staat heel veel van dit soort dingen in om met jezelf aan de gang te gaan en daarmee aan het werk te gaan. Dus ik hoop dat je hier wat mee kunt, Renske. Geef het tijd, werk eraan, blijf iedere dag een stap zetten. En het heeft zoveel voordelen. Er zit zoveel vrijheid, blijdschap en ongekende energie aan de andere kant van de muur. Dus in het alcoholvrije leven. Dag jongens, tot gauw.